Nergens is het veld zo mooi beschermd als dit veld. Ze hebben wel losloopvelden, maar dat is vaak afgezet met een sloot of met iets anders. Wat dus de honden de vrijheid geeft om toch weg te lopen. En dat hebben we hier dus helemaal niet. 8 maanden na de officiële opening van het hondenspeelveld in Zoeterwoudendorp is initiatiefnemer Paul Mooiman nog altijd erg enthousiast. Dagelijks vinden veel hondenbezitters uit het dorp en de regio hun weg naar het veld. Toch loopt niet alles zoals Mooiman zou willen. Van de 60 balletjes die we dus hier inmiddels hebben neergegooid, is dit nog het residu ervan. Een kapot gegeten balletje. En ja, ik vind het heel erg jammer dat de mensen daar geen zorg voor dragen. Dat als ze uitgespeeld zijn met de hond, eventjes een rondje om het veld te lopen om eventueel speelgoed waarmee ze gespeeld hebben. De balletjes, de gooiers zeg maar. Om die weer eventjes terug te brengen op de plek die we speciaal daarvoor ontworpen hebben. Kijk, dit zijn kuilen, ook hier zo. Dat is ondergraven onder het hekwerk door. Nou, u ziet daar aan de overkant hebben we een manege. Daar hebben we strikte afspraken mee gemaakt dat wij dus de honden altijd in het hek willen houden. He, los tenminste, buiten het hek dienen ze nog aangelijnd te zijn. Was natuurlijk ja, het ondergraven het worden en de ontsnapte hond die in zijn ja, euforie van hier zo dit veld hier oversteekt en de paarden schrikken maakt, dan hebben we natuurlijk een hoop troubles. Want het is niet allemaal negatief dat dat goed bijgehouden wordt, gezien ook de vuilnisbak die goed vol zit met gebruikte zakjes. We zorgen ook dat er zakjes zijn, dus dat is ook een ding wat wij op ons hebben genomen, dat we zorgen dat er altijd schone vuilnisbakken zijn en voldoende poepzakjes om ook de mensen de gelegenheid te geven om het op te ruimen. Dat gaat naar mijn mening heel erg goed. Kenmerkend is wel dat de mensen ervan uitgaan dat het gemeentegrond is en dat is het ook inderdaad. Maar alle onderhoud, dus het schoonhouden van het veld, zorgt dat de speelgoed opgeruimd zit. De poep moet opgeruimd worden, schade aan het hek. Zorgen dat de mensen aan kunnen spreken dat we dus dat er dus honden zich gedragen tegenover andere honden en ook tegen mensen. Dat wordt nog wel eens vergeten dat dat niet van de gemeente is, want dat komt op onze hondenvereniging terecht.